Salah is bezig aan zijn eerste seizoen bij Liverpool nadat hij in de zomer voor 42 miljoen euro overkwam van AS Roma. De aanvaller uit Egypte was in 30 wedstrijden in de Premier League 28 keer trefzeker en gaf ook nog 10 assists. Afgelopen zaterdag was hij tegen Watford 4 keer trefzeker. Robertsen trekt in gesprek met Sky Sports News de vergelijking met Lionel Messi. Messi doet het al jaren. Mo heeft een geweldige carrière gehad, maar ik denk dat hij nu echt zijn hoogtepunt heeft bereikt en hij is nog steeds jong. Als hij deze lijn kan blijven voorttrekken, zal hij bij de categorie staan, maar ik denk niet dat je kunt betogen dat er op dit moment waarschijnlijk niemand beter is dan hij. Hij moet doorgaan en het volgende seizoen zal belangrijk zijn voor hem, want iedereen heeft dan verwachtingen. Als hij vanaf dit punt kan beginnen, dan denk ik dat hij als een van de beste spelers ter wereld zal worden beschouwd.